Oh joh, je kan hem net losrennen. Zulke goede lezing. Ja, doe wel. Dit lijkt het wel gek. Denk er op zaken toe, jongen. Wat er om denken, je kan als knijpers weer Hoi. Lijkt er een gangster, hé. Laat me zelf. Oh, wat leer. Oh, shak. Ik kan u. Goeiemorgen. En naar je daar, Ja. Oh, die vlecht. De Elsa-vlecht. Joet, op de planning. We gaan aan eerst naar de theater, want wat is dit zaken? Kom een mountainbike. Ja, er is een mountainbike-tocht, een fietstocht. Terug de theater, dat is wel even shit. Ik heb iets. Ze hebben een pantiels. We hebben even een fietskop van Ilda bij oom het Chip en tante Ilse van Famke. Kun je daar op fietsen, hè? En Zaken doet op zijn fiets. Dus even een beetje nog iets heel leuks op de planning. Vanmiddag komt Bente hier nog van Zaken Siertje en dan gaan we cupcakes maken. Ja, ik wil spekjes. Ja, hele lietse mini-spekjes verderop, hè? Ja, dus dat gaan we vanmiddag dan. Ben je er klaar voor? Ja. Op naar de theatertuin, via het abonneren en te liken en ik neem je mute. Bye. Hey Jessie. Hier ridder. Kun je toch wel mooi op deze? Op Famke Harris. Kom maar zitten, Hilda. Lukt het wel met de jurk? Dat is direct een mooie baby. Ja, mooi veer het Famke erop, hè? Nou, kom maar, fiets maar achter zaken, hoor. Nou, daar gaat ze, hè? Goed zo. Nou, en dit gaat dus hartstikke best. Dus wie weet ook al wat Ildo op een jeetje krijgt. Maar die hebben reden wat. Wie zijn er? Maar eerst maar even testen op die van Famke. Maar dat gaat hartstikke goed. Dus ik kan het zelf ook gaan. Krijg wat. Hey, wat voor fiets is dat? Hallo. Ik got zo mooi wat, hè? Je toch hartstikke Dat gaat toch hartstikke de best. Zo naar de toer daar. Je hebt een blakje om? Oké. Je mooi, hè? Ja. Machtig. Zie die jurk. Die jurk moest weer op. Nou, maar elke dag die jurk mooi, jongen. Dat is hartstikke mooi. Hé, schipjes. Zien ze er long komen? Ja, dit is al. Zaken kan een beetje snel. Hey, goed zo, meid. Hoe lukt het? Drukken. Orenkant op. Nou, trapen ze achteruit. Die grote vlecht. Ja, die is echt vet lang. Gaat lekker lang als haar. Beetje glad, hoor, nee? Nee, trapertjes net glad? Nou, jij had van de morgen even mijn siep ont aanzetten west, want nou, ze kennen het over het gas begeleid, want dat is sompen. Dus ze gaan een beetje een route maken. Ik heb wel even bedeld. Even zien, de fietsers met hier los. Oké, zaken, let maar eens even zien de route. Nee, doe maar ze nou even eraan. Even zien dat er wel goed is. Even zien, waar moeten we nou heen? Oh. Nou, dit wordt misschien ook wel een uitdaging. Nou, ik denk dat ze wat sneller gaan. Alleen doen we het net vol snel, want dan hou ik die net bij. Ja, hier los. Hij komt er. Nou, plankaas, jong, hoe dat paardje. Ik zie die aan wat er terug heen. Door de oer heen, hoe de bult. Dan komt er weer naar beneden. Yo! Ja, het water zit heeg, jongen, hè? Dat is heel... Echt weer? Maar stek nou daar terug fietsen. Ja, het water stiert heel heeg. Ik zie hier naar Veert ik wel shit. Maar zaken zijn, er komt er zelfs hoe het paardje water. Dus geen extra obstakel voor de fietsers. Nou, gaat ik wel wat. Ik ga hier even los. Ik doe de kwarte route. Ik kan snel zaken, zo snel kan ik met hem. Nou, dan gaat het. Mooie route toch? Krijg wat. Nou, maar het toch maar wat omzetten zijn in principe, hè? Ja, maar een beetje orde voor de Dus voor de ik zet je even chillen, want Ja, maar even. hier moesten ze ons los. Maar misschien, dat is voor het klets. Dus Siep en ik zijn, dan maken ze maar even achterom. Dus dan zetten we dit aan. En dan kun je direct achterlangs. Nou, dan houdt in ieder geval een beetje droege voeten, Siep. Dat denk ik ook. Ja, dit is beter. Tja, dan zou je zeggen, kom je maar los, zaken. Dit is beter toch, ik kan daar. Komt hier achter los. Of kies nou trot wetter? Ja.
Ja. Nee, mijn basket wel, hè? Ja, mijn basket wel. Ja, dat is weer. Doe ik het rustig. Er was echt paskaart kort mee, dan niks achterop. Nee. Dit is beter dan, hè? Ja, wie komt die kant om? Doe maar zo waarom, ja. Dit is wel echt klets. Hier is wel heel goed, ja. Oh joh, je kan hem net losrennen. Zulke goede lezing. Nee, doe wel. Mem rent even mijn siep mee. Check die daar aan. Hoor. Nee, dit is wel heel extreem. Lukt het met de lezen? Maar goed, als lezen nog een haast. Hier ik, jong. Alles zit onder het wetter. Wat een wetter heb ik gewoon de orde dagen. Het is ook gelukkig wel lekker droog. En een rijnbuiken vind ik net slim. Want het aan dagen nog niet rijnt. Nou, daar heb ik net heel blij van. Dus dit is wel leuk. En het is ook nog koud trouwens. Ja, dit is betere route. Dit is beter. Ja, zo. Ah, perfect. Dan kun je hier weer achteraf. Mooie route zaken. Zit dit dan? Oh, het tankprobleem was er net in de fiets. Zit dit dan? Ja, er is ben helemaal geen trein meer. Hey. Kom gewoon op het terras Dit daar. is wel een trein. Ja, maar oma. Wat een wetter, hè? Ik denk dat het triest in is zaken, ja? Daar ben je al eerst te kwart voor. Dan ga je al. Ja? Oh ja. Zit is echt een oliefiets in de boven. Ja, jongen, hè? Ga je die veer hier achter of zo? Ja. Het is helemaal... Vallende voetdruk, vallende tweede joh. Nee, niet meer. Oh. Dit lijkt het wel gek. Denk erop zaken toe, jongen. Ja, dan ga ik aan die kleren weer al hier kletsen. Ik heb geen zin in. Net aan. Ja, dan valt er. Alles weer. Sjaki. Nou, wij blauwen die fietsers. Dat was toen aan de route maar dwaan. Ze doet zo naar hakeldien. Oh, eigenlijk al plangas? Hun op plangas, hè? Nou jongens, we hebben koffie honger, maar ze komen maar net zaken, hè? Het wordt niet wat te lang. Dus ik laat de camera bij zaken, die bloot hier. Ik zal thuis even wat doen. Ik zie mezelf weer nuttig, meidje. Maar wacht ze wel op, hè? Nou, later! Alsjeblieft. Oké, er komt een grond onder. Dus, zo even zien. Morgen. Daar weer nog waar. We gaan zijn gevoel of komen ze deze kant net op. Of rijden ze er gewoon voorbij? Rijden ze er nou echt wel voorbij? Maar trek om denken, je kan naast een knijter gaan. Ja. Nou, wie wacht je? Krijg even. Ja, als die hele ons is, dan is het toch wel dat pilkje. Jawel. En heel veel mensen die skippen gewoon. Van, je bent echt toch heel veel groepjes los geweest, hè? Nee, we hebben geen meer zien, ja? Ja, maar misschien fietsen dit ook wel gewoon voorbij. Dat zoek je, ja. Wel, Daar zit ik bij een bordje. Ze dat denken, ze daar ons maken. daar zit een bordje. Daar is weer een. Hoi. Ja, zeker. Zeker. Doe maar een Jemsje, hoe gaat het goed? Ja, bij je. Siepzuizen krijgt meestal komen ze in groepjes. En deze keer komen ze in zijn eentje verhuld hier. Als in zijn 12 of zijn 3. Dan heb maar meer. Het heeft weer met 3 of nee? Is toen film je nog hè? Ja. Nee, mooi stabiel hè? Ja. Dat is alleen niet. Riep verkeerd. Ik heb het wel zien, hoor. Dat is niet verkeerd om toch? Dan komt ze erop, maar dan ben je aan het fietsen hoor. Nee, dat weet ik. Dat komt erom hoor. Deze keer wel goed. Hoi. Hoi. Morgen. Oh, die is vies. Ja jongens, ik geloof nou dat het fietsen wat... dat de fietsen wat meer kan. Maar het weer nou alleen nog heel reinderig waar, hè? Ja. Nou, hier wil ik je zin in. Dan moet ze de rij fietsen. Ja, dat is zo dom maar. Wie gaat net in de Rijn zien? Ze maakt de 50 kilometer heen, hè? Dat maat. Ja. Dat maat. Hey joh. Hey joh. Nou, Jelke had even een boodschap niet in. Die zullen we oprijden. Dan zullen we wat eten. En dan komt aan zijn Bente. En dan geven we cupcakes meidje. Ik wil wiet. Wiet. Best. Doen we. Dus ja, ik zal het even oprijden. En dan gaan we aan zijn cupcakes meidje. Ja, weer om je het even op jongens. Zoals is Bente hier aan. We moeten weer even een hut. Dan moet ik goed 10 minuten, maar ik kom bij. Ja, dan gaan we naar eten en een boodschap opnemen. Ik denk net dat dat leuk. Wat denkst du? Ik denk net. Wat zeg? Nou, maar wij zien. Ik ga ze hier al hier rond poetsen, jongens. Dit gaat goed voor elkaar. Wie ben ik nog op tijd klaar? Maar dit.
Gelukkig bent een beetje letter, hè? Gaan we alles gelukkig op. Als je heel is ontvegen, zaak, stofzoeien en Jelke zo'n kachelhemmelje. Nou, wat wil een vrouw nog meer? En hij doet meer place met de onder. Ja, dan valt het net op een groen, hè? Nee. Maar wat toch? Ja, dat mag wel. Maar is het zo schön. Dan kun je direct weer wat erin zien, hè? De hele winter nog net een doekoe hinnen geweest. Of simmer bedoel ik. Dus, maar het even weer al eerste keer. En wie had naar de zwembad geweest? Wanneer? Helemaal tegen. Naar het zwembad West? Helemaal. Nou, daar weet ik niks meer van. Dat is lang, Lien. Op vakantie, denk ik. Ja. En wat vind je van Ildo haar nieuwe look? Ildo, ik smie ding voetweg weer haar van de mond oproem je West. En een petje die past zaken het meer. En Ildo vindt dat weg. Mami. Ligt er een gangster, hé. Mami staat warm. Beginnen springen? Nou, doe. Nou ja, Bente zal wel komen en dan gaan we hierin met de wanden. Ik ga er nog wel zingen, lekker. Bente is er en die had hier een tas vol leuk zaken. Dikke bofkont. En het is echt nog blauw. Ja. Want Bente die weer net op Saakse feestje was, dat ging wat de mall. Ja. Maar nu hebben we ook nog een beetje een feestje, hè? Dus we gaan een cadeautje pakken en gaan we aan zo'n lekker cupcakes maatje. Die Saakse zitting. Even sieren. Dan gaan we gewoon nog een beetje een feestje. Wij zitten in mijn dingetje. We gaan beginnen. Een kaartje erin. Ik weet nog wat. Oh, gelukkig haar zit er geen kaart in, hè? Die ik nog ken. Love you. Voorzaken. Love you. Oh, Alliaties. oh wauw. Ik nog een hartje. Mijn man is nou los in deze. Nee, volgens mij dit is net. Die oren van de balpen komen, heb je toch? Ja. Dit heb je net, hè? Oh, ik heb allemaal leuke sneuvels. Toen is Jenny daar. Deze al. Frozen. Oh, wat zit dit er een gezellig uit, Cees. Grote ding. Oké. Wat een feest. Voor een speciale jarige. Allee, honderden hartjes. Honderden hartjes. Ja, oh, dat moest van die map. I love you. Gefeliciteerd met je verjaardag. Groetjes Bente. Love you. Voorzaken van Bente. Oh, leer. Hi, dit begin. Dat is de sfeer. Ja, maar is het brekbaar? Nee. Oké, Oh, perfect. die hier we wel en dit is meer lekker. Oh, wauw. Die krijgen mooi op cupcakes, bent hè? Perfecto. Ja, dat was mijn ding. En een... Zit ik lettertjes in, Hilda? Ja. Lettertjes. En een ballon. En hartjes. Hé, dan ben die hartjes. Dat hoopjes toen nog. Er zit hartjes in. Yes. Oh, die zit... Wow, zaken! Oh. Wow, niet Coco. Oh, lekker. Die keer weg, maatje. Wist je dat men dat al je had? Smileys op zaken. Want nog chocolate chips bij. Dat gaan we net. Dat is nou niet. geen ding. Dan mama gewoon nog een keer nog weer bakken. Ja. Wel leuk. Ik vind het zaken leuk bakken, Dat hè? is een grote ballon met riesinkje. Oh, wat leuk. Spannend. Alleen we kon niet ooit naar Ine. Dus toen is het... Oh, Puppet game. een puppet game. Papa flap. Super leuk. Dan was het wel jachtjes is die maar spappen, toch? Die ga ik uit, ja? Doe eens, krijg ik een puppet. Dat is weer een gewone puppet. Dit is een puppet game. Oh, dit zit dus. Dit ben een hartje cake voor hem. Oh. Nou, dat is een kroepburg, hè? Oh, wat lief. Oh, die is super leuk. En wat zei dat je in Bente? Dankjewel, Bente. Alsjeblieft. Super lief. Wat een mooi spul, hè? Het gaat me heel goed betaald. Maar shit, want je kan net een cupcake in marketing, maar misschien kiest er wel een brownie in, meidje. Dan ga je Zullen we dat kennen? Een hartjes brownie. Maar we hebben net dat choco-ding. Of een keer, ja, had me nou net, maar er staat een kwartaartje in makkers. En dan neemt ze die keer maar die squal en dan in de ene helft van die en de andere helft is van Bente. Nou, super! Mami, Zal ik de ballonnetjes even die opladen? Nou, maar jij maar even lezen, want het is Jim date, hè? Oké, inhoudpak. Cupcake mix. Cupcake Ja? Voorbereiden 5 minuten. Zorg dat de eieren op kamertemperatuur zijn en de boter zacht is. Hier met mijn luid houden, dus dat komt goed. Ja? Oké, dus deze is
Die is al zacht en aan en die staan als koffertje boek de koel. Dus ik ben op Haal de bakplaat uit de oven heb ik. en plaats de cupcakevormpjes verwarm de oven voor. We hebben het de oven op. Dat zit er met Hier, even 170 graden. 170. Zet hem de oven op en dan maak je hem de cupcake vorm. Zal je maar mooi verdelen over de plaat. is cupcake. Ja, zie je met hier even op. Maar even zo? Nou, Ilde wil ik alleen helpen. Ja, jullie doen mij het alleen in. Ja, dat kan ik wel. Oké, met het volgende worden we aan. Ja, Ze maar hierop. Die shit. Oh. Hoe gaat het je? 100 ekjes. Geef me even een 100 Oké. Van me zitten maar 200. Is de eerste 80. Maar 400 milliliter. zie maar zo. Ongeveer tot je. Waar? Derde. Ik denk dat er nog Dus een beetje 12. skill is in, want dat is een stuk. Oeh, nou zullen we dat erin uit proberen te plukken. En de boter. Help ik heel doorheen. Als ze er al even op. Maar... 100 gram, net het hele ding gekregen. 100 gram, dan doen die 50 denk ik. Ja, dat is een mooi mixcake. En hier hebben we alle cupcake vormpjes heel door, hè? Kent aan zo mooi, hè? En meer passen er op staat. Oh, dit is weer voor een keer. We horen nog een keer wat meidje, oké? Dan waren die weer. Dan we die weer in het bakje. Kijk, zet je er weer op. Zo, maar niet voor een keer. Is het lekker? Ja? Ik zie Maar nog dan een is beetje meer. dit. Nee, mijn hoeft net te prolen. Laat ik mij net echt om. Wat een beetje dichterbij bent. Nee. Oh, jongen. Ik wat nu een valt er feest. vast net op. Je bent er vol. Oh. Als er wat meer op was zaken, dan... Ik ben er. Dit was handig alleen, jongens. Mooi, hè? Ja, lekker, joh. Heerlijk. Ik vond die Ik denk dat inderdaad die eerste van Bent ongeveer genoeg is. Dus die tweede hek. Nou, daar heb ik nog iets meer bij van. Oh nee, Bente. Die eerste was heel mooi. Die. Ik haal ze opnieuw even. Ik had al wat people. People? People. People, dat betekent meest, toch? Dat is Hildo. People. Mag ik dit zo slikken? Nee. Hildo, doe maar eens. Maar heel de soort roze ervan, hè? Ik denk dat het ook Ja? Nou, super. Daar komen ze. Nou, door hier. Ja. was dat? Dus net Nee, we waren net verbaan. Dat zo snel. Dan maak je die dicht. En dan maak je draaien tot 22 minuutjes. Dus die erop. En dan maak je ze op start drukken. Nou, en nou is het wachtje. Ik ben heel benieuwd. Kijk eens, hè. Zo. Alles weer aan kant. Nou is het wachtje tot er piep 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 zit. Leuk speeltje, Saar. snap het niet. Ik snap het wel, maar ik het even. Dit reben die we zien drukken. Of ik het Zo snel mogelijk. Ja, van eens. Nee, ik ga met iedereen, dat is de achter. Oh, dan was het de weer omheen. Ja. Ja. Leuk. A few moments later. Piep piep. Friet. Nou, dan maar hier. Ein is friet. Ende. Die ende. Die eind van. Zal ik ze er eerst even uitpakken? Even shit. Wauw. Nou, wat vind je hem, jongens? Steeds als ik een bol. Ah, ik ben- Ze hier wel wat heger kennen misschien, maar Waarom is het vies? dat is net vies. Dat is gebakt. Ik denk dat we een beetje te weg. We hebben wat te minder in, maar dit zijn wel mini cupcakes. Ja! Nou kunnen we ze nou nog mooi versieren. Maar het krijgt een kwolje, denk ik. Even een kwolje. Ja. Ja, goed kniepen, goed kneden. Ja, zeg die vriepen nou. Ken je hem bij? Ik wil die van Uurs wandelen. Ik denk op die van Uurs. Maakt er niks uit. Je kan alles opbroeken, joh. Je hebt Nee, dit is echt de van Uurs. cupcakes. Dit is echt van Uurs. Alles is van je. Net van die, van je. Dit is eigenlijk ook niet. Mag ik een scherken pakken? Dit dat. Je kan alles opbroeken. Alles van je. Oh. Oh, zo dit een volle wand. Dat wordt wel vol, denk ik. Misschien is het... Oh, sjaak. Dat kamer boeien. Zie. Maar niks. Nee, wat we dan mooi versieren. Oh, pak ze nou wat met een stukje lepeltjes bij die. Ik heb mijn lepeltjes nog een beetje oorheuvelen. Maar niks. Oh, die is echt mooi, ja. Dat is een lepeltje, hè? Maar het lepeltje kan er wel wat uit swupsen. Oh, weet je dit zo dan? Is het die haar? Ja. Tja, als een beetje kniepen, dan komt het er wel uit. Wil je dit maar een holtje voorstellen? Dat is een eetje.
Naar een holtje. Oh, een holtje, ja. Een beetje... Kijk eens met een lepel wat uit. Niet al hard te praten. Dat mag ik me voorstellen. Ja, een afspeel volgens mij. Maar machine, de tafel zit vol. Dat mag ik me voorstellen. Zo. Mooi popje. Ligt het Olaf al? Mooi jullie. Ja. Maar met me wat glazuur verdiept doen. Ik wil avondzuur gaan. Zuur. Ik wil aan zuur erop gaan. Glazuur. Glazuur. Ik wil spekjes op gaan. Ja, maar dan plakt het bed. Als je wat bent erop had, dat roze bijvoorbeeld. Was dat ook op hè? Ja. Is met me een helpen? Dat is heel glad. Ja. Nou, dit is een succes. Het is een leuk feestje, net zaken. Toppie. En ik wil lekker opsmikkelen. Heerlijk. Klap, klap. Zaken zullen we niet in prio. Ik ben benieuwd dat ze lekker binnen. Ze ziet er wel heel mooi uit, maar dat wil net zeggen dat ze lekker binnen natuurlijk, hè? Nee. Dit is net mijn heat. En? Lekker? Die bent even steeds wacht, ze kleren krijgen nog. Nu doen we alles van wat weer gaan. Ja joh, want shit ze dan bij hem al en denk van, oeh, dat vind ik echt leuk. Dat snap ik echt wel een beetje toch? Mooi bent hè? Ah, paar hartjes. Dit is net prachtig. Ze hebben alleen preun. Het is echt goed keurt. Ben wat lieds, maar wel lekker. En nu ben de jeugd nog even aan het speeltje van. Wat voor speeltjes zijn we er aan? Dolhof. Doolhof. Hoe bent u? Zwem. Wat nou? Wat is er? Wat maakt je in? Oh, maar je zou het zeggen dan. Apie knapie. Denk erop. Nou, zat je hem zeggen, hier is nou een 2-persoonsbed. We gaan ze eerst maar op groen smitten om even te proberen hoe het gaat. Dat zaken iedereen bij elkaar sliepen. Nou, de andere 3 nachten nee, dat heel best ging. Maar we zijn wie wachtje beleven met ons van een bed werd het opkeer. Want ja, je weet maar nooit hoe het erin. Maar ze hadden er s'nachts net weer in. Dus op zich gaat het heel best. Mag ik thuis verder? Nee, joh, de vorige keer even. Die ben nou ook net thuis, bij voet. Dus ja, ik hoop dat de uitkomst is dat de band s'nachts terugsliepen. Zo heel fijn was. Ik merk nu al dat als je 2 nachtjes wat slipt, dat het een stuk fitter viel als mem zijn. Dat is echt wel lekker. Nee, we gaan er net heen. Nee, hoor een keer even. Nou, we gaan echt een superleuke dag van de morgen. Heel lang wachten op de fietsers. Ja, Pop. Ja, doe maar zo'n Elsa filmpje. Men maakt de vlag even klein, dan zie ik van die op. Oprat? Nou, dan maken we heel snel. Mag me helpen, kom. Wat zeggen we dan? Kun je vlag? Vond u dit nou een mooie vlag? Aber ja. Zet hem Blijf overheen. even het net. Geen plannen. Dit voor. Om te naaien. Dit vlag. Je pik. Hey, hoi toch? Nog een keer. Om te naaien chitsvlag. Hey, hoi. Je vlag. Druk stil erop. Druk stil op knap. Doei. Doei.